Goedemiddag, Mahmoud. Welkom bij Goedemiddag. het BVN Kennisfestival online. En ontzettend fijn dat je mee wilt werken aan het interview gericht op naasten. Het thema van onze borstkankermaand is borstkanker heb je niet alleen. Volgens mij iets wat volledig bij jou aansluit. En mijn vraag Zeker. Is om te beginnen, zou je je willen voorstellen? Wie ben je, wat doe je en waar doe je dat? Ja, Marike, dank voor de uitnodiging. Ik ben Mahmoud Chamanizadeh. Ik werk als systeemtherapeut en seksoloog bij Helen Duiling Instituut in Beeldhoven. En wat is dat voor instituut? Voor de mensen die het niet kennen. Instituut biedt psychologische zorg aan patiënten en hun naasten. Partner, kinderen, oma, opa, wie dan ook met de kanker te maken heeft. En is dat vergelijkbaar met een inloophuis of is het meer gespecialiseerde zorg? Nee, we zijn een gespecialiseerde geestelijke gezondheidszorginstelling. De oudste en de belangrijkste, of belangrijkste, de grootste zou ik zeggen. Instituut waar we gespecialiseerd zijn in het werken met mensen met kanker. We bieden heel veel verschillende dingen. We bieden therapieën, individuele therapieën, relatietherapieën, groepstherapieën. We hebben onderzoeken die gericht zijn op vermoeidheid en angst na kanker. We geven workshops en onderwijs aan verschillende disciplines in het hele land. Heel breed bezig. En, ik hoor het, ja. Ja, nou, we doen heel goed werk. Ja, heel mooi. En komen mensen bij jullie terecht op doorverwijzing? Of kunnen mensen ook zelf contact opnemen als ze behoefte hebben aan ondersteuning? Allebei. De meeste komen via doorverwijzing. Sowieso als ze zelf ook initiatief nemen en ons vinden. Moet ook via een huisarts of een specialist in het ziekenhuis doorverwezen worden. Ja. Dat is voor de verzekeringen heel erg nodig. Ja. Maar mensen kunnen zelf met ons contact opnemen. Nou, dat is goed om te weten. Nou, zoals ik al zei, het thema van de borstkankermaand is borstkanker heb je niet alleen. En dat zegt het al, de meeste mensen van ons hebben naasten om zich heen. En dan kun je denken natuurlijk aan partners, familie. Maar ook vrienden, collega's. Ja. En wat maakt het nou voor naasten zo zwaar? Ja, ik denk dat we kunnen de naasten, of zouden de naasten eigenlijk in een verschillende categorie kunnen bekijken. Kijk, de partner staat natuurlijk heel dichtbij. De kinderen in huis wonen, de kinderen staan heel erg dichtbij dan de andere familie of naasten die iets verder van het proces afstaan. Maar maakt het zwaar omdat het sowieso, iedereen maakt zich zorgen natuurlijk wanneer de diagnose kanker gesteld is. Ja. Nog steeds, mensen associëren kanker ook, zou je kunnen zeggen, heel snel met de dood gaan. Ondanks al de goede ontwikkelingen en goede signalering en behandelingen, toch nog steeds de angst is aanwezig. Dus angst is een van de angst en onzekerheid voor de toekomst. En of de behandelingen zou aanslaan of niet. Hoe gaat dat verder? Dat is een van de belangrijkste veranderingen, zou je kunnen zeggen. Ja. Daarnaast voor de partner, naast dat hij of zij in ieder geval heel erg bezig is met zorgen voor zich zorgen maken over de partner. Ja. Er krijgt ook extra taken erbij. Hè? De rollen veranderen. Er komen best extra veel taken, erbij. Ook, hè, die je moet gaan behandelen. Veel taken. Ja. Vooral als je ook jonge kinderen thuis hebt, dan moet je wel ook voor hun zijn. Dan moet je ook werken. Dan moet je ook huishouden. Ja. Dan moet je ook in heel veel aspecten in dagelijks leven moet je wel heel erg beschikbaar zijn. Ja. Zelfs ook emotionele steun moet je ook bereid zijn om te geven. En dat doe je het ook. Ja. En daarin zien wij wel dat het soms mensen gaan in heel snelle tempo overbelasten raken. Ja.
En dat, we hebben ook een uitvraag gedaan. Daar hebben ruim 700 naasten op gereageerd. En inderdaad geeft 45% aan overbelasting te voelen. Ja. Ik kan me ook heel erg voorstellen als naaste dat het heel lastig is om aan te geven aan degene die ziek is, dat je je overbelast voelt. Heb jij dan tips hoe je zoiets aanpakt? Want met die overbelasting kun je ook niet om blijven gaan. Nee. Nou, dat ben ik met je eens. Dat is sowieso, zien wij het ook in de praktijk. Hè? Mensen gaan elkaar erg besparen en beschermen. De patiënt zegt, zeg ik altijd, halve zien, niet alles. Soms, ook als ze pijn hebben en heel erg last hebben, dan proberen ze ook rekening te houden met de anderen. Maar de gezonde partner in de situatie ook denkt dat, nou, zij heeft het al zo moeilijk. Ik ga niet mijn eigen sores ook bij haar neerleggen. Dus dat wordt het wel, en zou je kunnen zeggen, als je niet heel erg opwet, wordt een soort eenzaam proces. Voor allebei je, dan uiteindelijk. Voor allebei, zeker. Voor allebei, zeker. Ja. Dus communicatie is heel essentieel in deze. Ja. En ik merk dat we hebben het soms mensen die heel erg ook zich bezwaar voelen als ze dat zeggen, dat nou, hey, ik ben ook heel erg moe door het zorgen, door extra taken. Ze denken niet dat het rechtvaardig is, want mijn partner is ziek. Zij krijgt alle behandelingen, zij krijgt al die gif in haar lijf. En ik ga niet klagen over mijn vermoeidheid. Nee, ik moet vooral niet zeuren. Nee, inderdaad. En dat kan leiden tot heel veel, wat ik zei, eenzaamheid, vermoeidheid, fysiek en mentaal. Overbelast raken door allerlei nieuwe verantwoordelijkheden die je bij krijgt. Ja, en zeg jij nou, blijf in gesprek? Of zeg je mensen, als je op een bepaalde manier overbelasting voelt en je komt er in het gesprek samen niet uit, zoek hulp? Allebei. Ik denk dat het belangrijke is, wat ik doe en alle collega's, we proberen ook een proces te begeleiden waarin mensen tegen elkaar ook dingen kunnen uiten. Ik probeer gewoon ze te begeleiden dat ze begrip voor elkaar kunnen hebben, begrip voor elkaars proces. Ja. In een ziekteproces, daar heb je bepaalde fases waar je heel erg alleen moet doen. Chemotherapie, dat kan de gezonde partner, dat kan hij niet ook zeggen dat nou wil ik het ook bij krijgen. Maar er zijn ook een heleboel fases in dit proces dat mensen heel erg samen doen. En het is ook belangrijk om in een gesprek ze leren achterkomen van hey, hoe is het voor jou, hoe is het voor mij? Ja. En ik denk dat, hey, hoe gaat het met jou, moet het door een wederzijdse vraag zijn. Bijna een dagelijkse vraag worden, denk ik, aan elkaar. Zou je kunnen zeggen, bijna een dagelijkse vraag. Ja. Informeer elkaar over, wat je kan opstaan en denken dat nou, hey, ik heb helemaal geen energie, of ik ben moe, of ik voel me niet heel erg mentaal lekker. Meld het. Kort, maar meld het dan. Ja, dan kan je ook, rekening houden met elkaar. Maar dan kan je ook steeds maar ook begrip hebben voor elkaars situatie. Ja. Natuurlijk, de patiënt krijgt allerlei zware behandelingen. En heel erg angstig is. Maar tegelijkertijd zien wij ook dat de partner ook heel angstig is. En ook, je zei, je begon het mee. Kanker heb je niet alleen. Nee. Dat die effect komt bij partner ook heel erg terecht. Dat hij ook op een gegeven moment denkt dat nou, hey, mijn leven staat ook stil. Ik kan het ook moeilijk een goede nachtrust hebben of gewoon rustig in mijn hoofd zijn. Ik kan niet relaxen zoals eerder kunnen doen. Doe maar op, een heleboel beperkingen ontstaan in dit proces. Ja. Waar mensen soms, zou je kunnen zeggen, misschien soms is het wel een rare vergelijking, maar het is ook wel een zwaar proces. Jazeker, ja. Ik vind de boodschap van blijf het wel benoemen en blijf het zeggen wel echt een hele belangrijke. Ja. Ja, en ik denk dat met blijven zeggen en blijven benoemen in gesprek zijn, dan kom je ook sneller, word je bewust van wat je nodig hebt en wat je mist.
En van daaruit kan je ook zoeken naar passend hulp voor jezelf. Ja. Professionele hulp, maar kan ook soms een goede vriend die een luisterend oor heeft of af en toe tijd voor je vrijmaakt om samen een kop koffie drinken of een korte wandeling maken. Als en ga dat dus ook doen als naaste zijn. Ga er af en toe even uit. Zeker, zelfzorg is heel belangrijk. Zelfzorg is heel belangrijk. En bewustzijn dat en ook erkennen dat als partner heb je ook moeilijke tijd en ook moet je het goed voor jezelf zorgen. Ja, precies. Was ook een vraag, hè, waarom is het zo belangrijk als naaste om goed voor jezelf te zorgen? Ja, eigenlijk heb je het al een beetje beantwoord. Ik denk dat je het antwoord ook niet volhoudt. Nee, kijk, vooral bij lange processen, behandelprocessen of herstelproces van de patiënt, dan moet je echt heel erg bewust zijn van, ik moet ook als partner voor mezelf zorgen. En bedoelen wij niet dat laat de rest liggen en alleen aan jezelf denken. Nee, dat is ook wat vaak mensen denken, dat voel me schuldig als ik iets voor mezelf doe. Ik voel me schuldig als ik ergens naartoe ga wat leuk is en dat ik kan lachen terwijl mijn vrouw ligt ziek in bed. Iets wat we ontzettend veel horen. Het schuldgevoel. Dat is, schuldgevoel komt heel vaak voor. Ja, dat is wel een hele lastige punt. Kijk, we kunnen ook niet ontkennen dat het wel helemaal niet schuldgevoel aanwezig is. Hè. Die is er wel, want je loopt de deur uit bij wijze van spreken. Laat de boel de boel. En ga je ergens... En heb je misschien een leuke uurtje met je vriend of een andere... Terwijl in je hoofd zit je te denken dat wat doet zij thuis en heeft zij alles en dan moet ik het niet doen, want zij is alleen thuis en ik ben hier. Dus door een schuldgevoel komen heel veel mensen ook in isolatie terecht. Ja. Omdat ze vermijden allerlei sociale contacten, wat heel belangrijk is. Ook een belangrijke tip. En dan wil ik eigenlijk ook het bruggetje maken naar kinderen. Hè? We hebben natuurlijk, je hebt gezinnen met jonge kinderen. Ook kinderen in de puberleeftijd en eigenlijk nog wat ouder. Eigenlijk tot vlak voor je uit huis gaat. En die voelen zich ook vaak schuldig. Hè, want ze gaan lekker naar school en ze hebben lol met vriendjes. En toch degene om hen heen en waar ze heel veel van houden is ziek. Zijn daar nog specifieke tips voor die groep? En misschien een beetje verdelen in echte hele jonge kinderen... tot de puberkinderen en de jongvolwassen kinderen. Want dan is het ook een hele opgave, denk ik, voor een ongelooflijk moeilijk om mee om te gaan. Zeker, zeker. Ik denk dat ook kinderen merken dat ze zich moeten heel erg aanpassen. Als de moeder ziek is en... dan denken ze, oké, dan moeten we rustig zijn. Er komen minder vrienden of vriendinnen op vloer. Je kan moeilijk jezelf ook alles wat je daarvoor deed doen. Rekening houden. En dat kan wel natuurlijk wel ook zwaar zijn. Vooral voor de pubers in ontwikkeling. Dat ze nodig hebben om... zich te ontdekken. En dan kom je in zo'n situatie terecht waar je het aantal beperkingen worden van buitenaf, zou je kunnen zeggen, opgelegd. Hè? Okay. Daarnaast denk ik wel, kijk, ik vind het ook heel belangrijk. Kijk, jonge kinderen vind ik wel ook, je moet ze wel natuurlijk wel in de gaten houden. Want ze kunnen ook bang worden en ze zien het wel, vooral als de. Als de moeder de hele dag in bed ligt en weinig kan. Want ze voelen die afwezigheid ook. Hè, die functionele afwezigheid. Ja. En soms die mentale afwezigheid vanwege ziek zijn. Echt ziek zijn. Dus die gemist is er ook iets wat ze ook voelen. Bij jonge kinderen, hele jonge kinderen vind ik wel iets makkelijker. Omdat ze... ook snel kunnen afgeleid worden. En dat is wel een goeie. Kunnen snel schakelen, de hele kleintjes. Inderdaad. Ja. Ze kunnen wel iets horen of zien. En dan 3 minuten later, bij wijze van spreken, zitten ze wel iets anders te doen. Ja. Um,
ik zeg niet dat, dat ze daardoor is het opgelost. Nee, je moet ze wel altijd in de gaten houden. Veranderingen in hun gedrag of stemming moet je in de gaten houden. Maar voor de pubers, vooral wat ik altijd ook vraag aan patiënten, is dat als ze dochter hebben in puberteit, dan vraag ik dat nou, weet jij iets over of ze zich ook zorgen maken dat zij ook borstkanker krijgen? Want die identificatie met de moeder kan het ook zijn. Allebei vrouwen krijgen ze borsten en waarom zou ik niet ziek worden? Dat kan ook een zorg zijn die heel weinig uitgesproken wordt of bijna niet uitgesproken wordt. Dus dat maak ik patiënten bewust van dat nou kijk maar of je op een manier met je dochters over kan praten. Of kan ze uitleggen dat het... Dus dat is ook weer de communicatie die maakt... Die is heel belangrijk hier. Ja. Ik denk dat ook heel goed is om te kijken of je wel deels van die beperking en grote aanpassing van bij de pubers kan ook weghalen. Door ook in gesprek met ze ook aangeven dat nou hey, vandaag of deze week bij wijze van voel ik me beter. Je mag wel wat iets anders doen. Ja. Je kan ook kijken naar je sociale systeem om je heen, waar de puberskinderen kunnen ook bij anderen gezien, bij de families, bij de goede vrienden, vriendinnen, kunnen hun ei kwijt. Hè. Soms willen ze ook die bescherming van halve zinnen zeggen, dat zeggen ze ook de pubers. Hè. Soms, sowieso zijn ze moeilijk in praten, een heleboel van die pubers. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat zij ook iemand hebben met wie ze kunnen praten. Of iemand, een mentor op school, of een moeder van een vriendin, of een tante, of een oom. Maakt niet uit. Ja, dus zeker belangrijk. Heel belangrijk. Want we horen ook, nou ja, wat ik nog wel eens hoor, of we bij BVN ook wel eens horen, dat eigenlijk patiënten ook een beetje hun kinderen dat willen beschermen. En daar eigenlijk niet helemaal eerlijk over zijn hoe dat gaat. En ja. Nou, je merkt dan, ik denk... Nou ja, zou het van jou een tip zijn van bespreek het juist wel met elkaar? Ja, wij zeggen altijd... Want anders gaan ze zeker, het natuurlijk voor je invullen. En ze zijn, ik denk ook dat die kinderen allemaal bang zijn en angstig zijn. Uiteraard. Ja, we zeggen altijd sowieso dat vertel de waarheid tegen kinderen. En afhankelijk van de leeftijd en de situatie en de fase waar je in zit, geef ze informatie. Je hoeft niet in alle details alle informatie geven. Maar neem ze mee, vooral de pubers, neem ze mee in het proces. Want inderdaad wat je zegt, anders gaan ze zelf een verhaal van maken die misschien helemaal niet zou kloppen. Maar ook, kijk, we kunnen natuurlijk geen ouders verplichten om dat te doen. Zij kiezen voor. Maar ik maak ook dingen mee waar ik denk dat, ik weet niet of dat wel heel goed is. Kinderen van 15, 16 die heel weinig weten over de ziekte en het proces en de fase waar de moeder in zit. Ja. Ik denk dat uit respect, vind ik wel, en dan meen ik het ook, ik vind dat uit respect voor de kinderen, dan ben je verplicht om ze mee te nemen in het proces, om het uit te leggen. Kinderen hebben recht op om ook voor je te zijn. Het is niet alleen verzorgd worden, maar ook kunnen ook zorgen voor jou. Ja. Ze kunnen ook voor jou zijn. En dat moet je natuurlijk wel heel erg goed kaderen en goed sturen. Maar dit is wel een hele belangrijke fase in hun leven ook. Dat ze ook betrokken kunnen zijn, zich gerespecteerd voelen, serieus genomen voelen. Ik spreek heel veel pubers die bijna boos zijn. Waarom vertellen jullie mij zo weinig? Ja. Ik wil het ook weten. Dus communicatie is belangrijk. En door de communicatie kan je ook weten en achterkomen waar zij tegenaan lopen. Ja. Lopen ze op school tegen dingen aan? Lopen ze thuis tegen dingen aan? Hoe is de gedachteproces? Hoe voelen ze zich? En daardoor kan je ze wel geven wat ze nodig hebben. Door te zeggen, nou weet je wat, ga lekker je sport doen. Ga lekker met je vrienden wel wat doen. Maar je moet het ook wel even goed in de gaten houden dat nou wat ze nodig hebben. En dat krijg je te horen door een gesprek. Ja, echt door te praten met elkaar. Ja. En ook, ik denk ook toch voor die wat oudere kinderen die toch nog thuis wonen.
ja, wel al een heel eigen leven hebben, wellicht al studeren. Ja, is toch ook wel de angst voor je vader of moeder die heel ziek is? Ook denk ik het gesprek heel erg belangrijk. Blijf met elkaar in gesprek. Het lijkt toch eigenlijk altijd wel een keyboodschap. Ja, en ontvang ook hun zorg. Ook, hè. Als ze zorg willen voor je zorgen, wat past bij hun leeftijd en vermogen, ontvang dat, erken dat. Ja, dat is ook heel belangrijk. Ook moeilijk. Ja, zeker. Want dat, nou ja, wat je ook wel vaak hoort, hè, of je nu partner, zus, vriendin of collega bent, borstkanker veroorzaakt zo'n balans in zo'n relatie. Dat wordt gewoon, of je nou wil of niet, altijd anders. En heb jij tips, hoe vind je nou een nieuwe balans? Of ja, heb je daar tips hoe je met elkaar dan tot elkaar komt? Ja, dat is natuurlijk wel een heel belangrijke vraag. Een heel moeilijke vraag te vinden. Ja, zeker. Hoe vind je balans? Want het is per situatie anders, is per persoon anders is. En wat er nodig is. Kijk, ik denk dat het goede uitslag laat gewoon of er een groep hebben die curatief behandeld kunnen worden. Een goede uitslag geeft vertrouwen. En door vertrouwen en... dan kan je weer langzamerhand kijken naar wat nodig is voor herstel. En hoe beter je herstelt, hoe meer en hoe sneller je eigen leven weer kan terugpakken. Hè? En dat is wel heel belangrijk voor de patiënt, om zich op een gegeven moment ook niet de hele tijd als patiënt gaan ervaren en voelen en behandeld zien te worden. Hè? Mensen maken zorgen, dus we nemen alles over op een gegeven moment. Ja. Maar we moeten ook bereid zijn om alles wat we als extra hebben overgenomen ook uit handen geven. Ja. En daarin kom ik weer op communicatie met elkaar, op gesprek met elkaar. Dat nou, geef elkaar de kans en help elkaar daarin om op zoek te gaan naar de balans. Maar wat de balans is... als je 30 jaar of 20 jaar of 10 jaar samen bent, dan heb je op een gegeven moment een soort patroon, een soort balans en evenwicht in je relatie. Door de kanker, dit gaat gewoon uit balans raken. Ja. En ik denk dat wat belangrijk maakt dat het praten met elkaar, is dat je opnieuw kijkt naar, wat is de nieuwe situatie? En hoe kunnen wij in deze nieuwe situatie met de aanpassingen, met dingen te regelen, een nieuwe balans, een nieuwe patroon in onze relatie of leven terugbrengen. Ja, precies. En dat geldt dus niet alleen voor partners, maar ook voor vrienden, collega's. Voor iedereen. Voor iedereen. Kijk, alleen maar bijvoorbeeld vermoeidheid. Hè? Ik hoor heel vaak mensen die zeggen, nou, ik durf het niet een afspraak met iemand maken, want dan moet ik het voor de derde keer weer afzeggen. En ik denk dat nou wat belangrijk is om met de omgeving te bespreken en afspreken. Dat nou, ik wil graag met jullie afspreken, maar heb begrip als ik het op het laatste moment moet afzeggen, omdat ik niet energie genoeg heb. Dat is zoeken naar en vinden van het balans. Ja, en ook het niet je eigen grenzen herkennen. Ander, hoor ik in jouw verhaal. Nee inderdaad. Nee, praat met mensen. Mensen hebben vaak begrip. En ja, ik zeg dat nou, als mensen zijn die geen begrip hebben en worden ze wel een beetje boos, dan is het zo, dat is hun probleem. Ja. Maar patiënt in deze en het in veel situaties is wel de diegene die moet aanwijzingen geven. Door te zeggen dat nou, dit kan ik wel, dat kan ik niet. Gaandeweg moeten ze ook hun eigen grenzen weer leren kennen. Wat kan ik, wat wil ik, al dat soort dingen. Ja, niemand kan het voor je raden, hè? Je moet dat toch echt zelf, zelf zeggen. Nee. Mooie tips. En uit die uitvraag waar ik het al eerder over had, heeft 87% van de mensen die dat hebben ingevuld aangegeven dat ze behoefte hadden tijdens het proces. En misschien ook wel later, want het kan natuurlijk jaren later ook nog opkomen dat je behoefte hebt aan emotionele steun, een luisterend oor, veel last hebben van angst, ineens toch heel veel verdriet nog voelen, dat ook achteraf. En hoe vind je dan passende hulp? Ja, dat is eigenlijk wel een beetje mijn vraag. Waar kunnen mensen terecht als ze, ook naar aanleiding van ons gesprek,
behoefte hebben aan passende hulp. Wat zijn de stappen die je als naaste kunt bewandelen om terecht te komen? Nou ja. Ja. Nou, ik denk dat waar je je goed bij voelt. Maak het bespreekbaar bij een specialist in het ziekenhuis. Maak het bespreekbaar bij specialist verpleegkundige in het ziekenhuis. De huisarts is ook wel een belangrijk figuur. Ja. Tegenwoordig in deze tijd, we hebben allemaal een telefoon, een smartphone of dergelijke, googelen. En ik denk dat HDI-website zal heel erg snel naar voren komen. Maak het bespreekbaar. Ik heb het idee dat alles draait om communicatie en bespreekbaar maken in ons gesprek nu ook. Ja. Maak het bespreekbaar. Erken dat er een... Kijk, sommige dingen kunnen we zelf oplossen. Sommige dingen heeft tijd nodig. Ja. Maar wij zien heel veel mensen die eigenlijk met de tijd en alles wat ze zelf hebben geprobeerd niet uitkomen. Nee. Angst voor de toekomst. Verdriet en depressie, omdat je heel veel verliezen moet meemaken. Soms verlies van de baan. Verlies van je functie thuis, van je rol thuis. Verlies van fysieke verliezen die je meemaakt door operaties, door de behandelingen. Dus al dat soort dingen, dat zijn problemen, maar ook problemen onderling. Dat komt heel vaak voor. Dat is mijn dagelijks werk, dat de mensen denken dat, nou, hé, waarom begrepen we elkaar niet? Ja, communiceren lukt ook niet altijd, hè? Dus niet altijd. Mensen hebben verschillende manieren van omgaan. Hè? De een heeft met emoties heel erg zit en wel een emotioneel gesprek of gesprek over gevoelens. De andere denkt dat, ik ben heel erg rationeel gericht. Dus dat loopt ook lopen mensen vast. Ja. Dingen die daarvoor makkelijker was na de behandelingen, operaties, chemo, intimiteit bijvoorbeeld. Dat lopen mensen vast omdat, maar ook behandelingen bijvoorbeeld, patiënten die antihormoontherapie hebben. Ja. Gevoels gaat enorme weg, alle gevoelens. Bijwerkingen. Ja. Geen gevoel of geen verlangen meer naar seksualiteit of intimiteit, terwijl de partner denkt dat, nou, ik wil het heel graag, maar ik durf het niet te bespreekbaar te maken. Ja. Dus, maar dan zie je wel dat de mensen echt vastlopen in allerlei verschillende gebieden. Ja, en zoek daar dus hulp bij. Zeker. Niets om je voor te schamen. Helemaal niet. Hulp zoeken. Nee, maar dat hoor helemaal je ook wel eens, hè? Dat mensen het echt heel moeilijk vinden en zich schamen dat ze hulp nodig hebben. Zeker naast, want die andere was toch ziek. En wat heb ik nou te klagen? Ja, nou, ik zeg altijd tegen mensen die zeggen, nou, ik moet sterk blijven, zeg ik altijd dat ik vind dat sterke mensen moeten juist hulp gaan zoeken om op dezezelfde manier door te kunnen gaan. Absoluut. En kunnen aangeven wat je nodig hebt, is ook een teken van dat je sterk bent. Zeker. Niet dat je zwak bent, dus dat moet je zo naar kijken. Prachtig. Ja. Mooi. Heb je nog iets wat je aan wil vullen op de vragen die ik nu aan je gesteld heb, wat we echt niet mogen vergeten? Ik denk dat, ga ik terug weer naar jouw eerste zin, kanker heb je niet alleen. Wij weten dat, in de praktijk zien we het ook, dat patiënt krijgt alle aandacht. De kaarten, de bloemen, hoe gaat het met jou? Als ik de partner vraag, hoe gaat het met je? Dan begint over de zieke partner te praten. En dan moet ik zeggen, hey, hoe gaat het met jou? Dus wees betrokken bij elkaar. Wees niet bang om vragen te stellen. En soms confronteren we mensen met vragen stellen. Maar als je echt oprecht interesse hebt om een antwoord te krijgen, dan zou dat ook wel heel helend zijn. Als je vraagt iemand dat, nou maar vertel, hoe is het met jou? Hoe red je het wel? Kan ik iets voor je doen? Ik hoor ook mensen zeggen dat, nou bel mij als je iets nodig hebt. Ik denk dat, nou, dat is een hele hoge drempel, lijkt voor heel veel mensen. Bel mij als je iets nodig hebt. Ik denk dat, bied direct er iets aan. Ja. Hey, ik kan voor je naar het ziekenhuis rijden op woensdag. Kan je mij helpen, eventueel gebruiken?
Ja. Wees gewoon open daarin. Wees proactief daarin. En ook patiënt en partner, denk ik, ook proactief zijn in aangeven wat jullie nodig hebben. Communicatie is belangrijk. Inderdaad, schaam je niet om hulp te zoeken, professioneel of in privé sfeer. We moeten het met z'n allen gewoon deze moeilijke tijden, moeilijke situatie draaglijk maken. Zeg maar. Zeker. Dat het wel voor iedereen goed is. Nou, ja. Prachtig. Dan wil ik je ontzettend bedanken voor dit interview. Graag gedaan. En wij therapeuten als bij Helen Duinen Instituut staan we open voor allerlei vragen. En ik zou zeggen, we doen ons best om mensen te helpen. Gaan we meenemen. Heel erg bedankt, Mahmoud. Zeker. Oké. Okay. Oké, dag. Okay. Dag.